In Vlaardingen en andere steden in het waterweggebied trekken de geuzen erop uit. De geest van het verzet is vaardig geworden. Maar er wordt nauwelijks nagedacht over de mogelijke gevolgen. Het gedrag van de Duitsers geeft daar ook niet direct aanleiding toe. Toch zijn er de vele waarschuwingen. Maar het zal zo'n vaart niet lopen, denkt men. Nee, bewust van gevaar niet. Spannend natuurlijk wel, zeker als jongen van 17 jaar. Je wist natuurlijk wel dat je met dingen bezig was die door die Duitsers per se niet geaccepteerd zouden worden. Maar erbij nadenken en bang zijn, angst hebben van ik word gepakt en ze gaan nou dit of dat of wat dan ook met me doen. Daar heb ik althans niet over nagedacht. En volgens mij, de vrienden waar ik dan steeds mee te maken had, hebben daar ook niet over nagedacht. En we hebben er met elkaar ook nooit over gesproken zelfs, voor zover mij bekend. Ik was ervan doordrongen, ik leefde daarmee, dat men op jacht was naar ons. Dat er geen perspectief voor Joden in Europa en dus ook niet voor mij en mijn familie zou zijn. En dat betekent dus dat de afweging niet moeilijk was. Meer risico kon ik niet lopen. En dan liever, klinkt een beetje theatraal, maar liever strijdend en ondergaan dan me op laten jagen. De woning van Arie Kop in de Tweede Maasbosstraat in Vlaardingen is het centrum van veel geuzenactiviteiten. Kop en zijn groep, waaronder ook leden van de burgerwacht, werven nieuwe leden, snijden kabels door en proberen wapens en springstof te verzamelen. Ze zijn vastberaden, maar onervaren. Verzet moet geleerd worden. De haat jegens de Duitsers vertaalt zich soms in machteloze gebaren. Ja, bij de tunnel, zeiden wij, daar had je een trap bij de Maasbosstraat, daar ging je de Nieuwe Haven op. En daar heeft hij toen, want daar kwamen de Duitsers eigenlijk vandaan, de koningin Wilhelminahaven. En toen heeft hij met de kop van zijn pijp, want mijn vader rookte pijp, en dan stond hij met zijn kop van zijn pijp de Duitsers tegen te houden, als een soort pistool. Tijdens een bezoek aan zijn broer in Arnhem vertelt een enthousiaste geus, hij is bankwerker op de werf Wilton Feyenoord in Schiedam, dat hij voor 14 gulden aan een revolver en patronen kan komen. Dat verhaal bereikt de procureur-generaal van het Arnhemse gerechtshof, meester Wilhelmus de Rijke, een NSB'er. De Rijke geeft de politie opdracht om een onderzoek in te stellen. De Sicherheitsdienst wordt ingeschakeld en op 19 november wordt de Schiedamse geus gearresteerd. Tijdens zijn verhoor noemt hij de naam van Jan Smit, de contactman van de geuzen op de werf. En Smit noemt de naam van de man die wekelijks bij hem de huur ophaalt en hem ook als geus heeft geworven. Het is Arie Kop. Op 21 november meldt de politie zich in de Tweede Maasbosstraat nummer 3 in Vlaardingen. De dag dat pa gearresteerd werd, moest ik oppassen, thuis blijven van school, want mijn ouders werkten allebei. Die brachten libels en panorama's rond. En ik moest oppassen op mijn zusje Tini. Ik zat net op een stoel bommenwerpers te tekenen. En ineens wordt er gebeld. Stopt een groen volkswagentje. En er komen twee van die SS'ers uit, helemaal in uniform. Ik stopte vlug de tekening onder mijn kussen van mijn stoel, want ik was nogal klein. Dus ik had een kussentje op mijn stoel om bij de tafel te kunnen tekenen. En ik ga naar de deur. Maar ik begrijp er nu niks meer van, maar als 9-jarige had ik het besef dat die er toch niet in mochten en deden twee grendels op de deur, van boven en van onderen. Kwaad was die vreselijk, kwaad stond te stampen en is toen een Vlaardingse politie op gaan halen. En toen kwamen ze terug met die Vlaardingse politie en toen hebben ze de deur opengebroken.
En toen zijn ze binnengekomen. En even later kwamen pa en moe thuis. Terwijl ze die op straat al gewaarschuwd hadden, gaan die naar huis, want de SS'ers zijn bij je thuis, staan je op te wachten. Ach, zei die, ik heb toch niks gedaan, dat geeft toch niet. Toen hebben wij voor het laatst onze vader gezien, ja. Moe heeft hem nog een keer gezien dat ze hem mocht bezoeken. Maar wij inderdaad hebben hem toen voor het laatst gezien. Op de 25e november, en dat was 's ochtends heel vroeg, ik denk een uur of 6, donker, werd er gebeld, hard gebeld, gebonst op de deur. En ja, we waren dus denk ik ook wel allemaal meteen wakker. En vader ging open doen en er werd buitenlands gepraat, zeggen we dan nu. Maar in ieder geval, er werd raar hard gepraat beneden. En ik weet dat ik mijn kamer uit ben gegaan en boven aan de trap heb gekeken. En daar twee groene figuren in de gang zag. Ik weet dat hij zijn lichte regenjas aantrok en zo met de heren naar buiten is gegaan. En hij zei hardop in de gang van, ik moet even mee, het zal wel een paar uur duren. De arrestaties volgen elkaar in snel tempo op. De geuzen weten wat er gebeurt, maar aan vluchten wordt niet gedacht. En van onderduiken heeft nog niemand gehoord. Ruim 200 geuzen worden gearresteerd. Jan van Wijk op 6 januari 1941, Louis van het Hof en Sebel Minko op 7 januari. Alle arrestanten worden overgebracht naar de cellenbarakken van het gevangeniscomplex in Scheveningen. Deze barakken krijgen de cynische erenaam Oranje Hotel.